In Limbourgeois een speciale en uitgebreide reportage met André Rieu in Wenen. Provence, ah bon. Ah bon. Ja. Over de hele wereld treedt hij op, André Rieu met zijn orkest. Maar hier in Wenen, dat is toch extra speciaal. Want hier ligt de bakermat van zijn muziek. Ik realiseerde mij, André, dat 25 jaar geleden, in 1997, dat ik met jou de eerste televisiereportage maakte. Want toen begon pas de Limburgse televisie in 1997. Oh ja? En toen zijn we in Duitsland, ergens in de buurt van Frankfurt geweest, met de bus. Met nog zo'n keuken in de bus. Oh, die Modica-bus, ja. Ja. Dat was dan voor een zaal voor 1000 man of zo. Wat toen in die tijd al behoorlijk was. Ja, die Modica-bus was het begin van het Strauss-orkest. Ja, ik geloof het tweede jaar. Ja. En ik denk dat het orkest een man of 12 of zo, kan dat zijn? Ja, iets groter al, denk ik. Want 12 was het eerste jaar. Oké. Ja. Nou, dan zal het dan... Maar was het in ieder geval... Pas een paar jaar daarna, toen in de Kölner Arena, er waren er ineens 15.000 of 20.000 mensen. Dus toen ging het heel snel. Ja, dat klopt. Daar was je ook bij, geloof ik. Hè? Ja. Maar nu zitten we in Wenen en in feite is dat toch de bakermat van waar je mee bezig bent eigenlijk. Absoluut, ja. Dus heb je daar met die stad dan ook een emotionele band? Of? Oh, het is zo gegroeid. Ik weet dat we toen... Even kijken. Er was een Strauss-serie op tv. Ja. Een driedelige Strauss-serie. Daar heb ik ook naar gekeken. Het was een leuke serie. En toen belde Van Liem mij op. De impresario van Nederland. André, de aanleiding van die Strauss-serie willen we de levende Strauss. En ja, toen kwam die bij mij. Ik zei, wacht even. Ja, heb je daar zin in? En toen hebben we het eerste concert in het Concertgebouw. 2 avonden. Met Marco Bakker en Tamara Lund. Ja. En dat stond heel groot. Marco Bakker, Tamara Lund. En hier André Rieu en het Strauss-orkest. En die volgorde. Ja, toen was dat ook zo. En een jaar later was het al andersom. Ja. Maar zo begon het. Dus dat Strauss was toch... Ja, Wenen was nog altijd een droom. En, ja, maar zo begon het, ja. En ja, Strauss, Wenen, dat is logisch. Maar ja, je kunt het ook hebben over Mozart of zoveel andere componisten. Waarom dan klopt. Precies Strauss? Ja, dat komt door mijn karakter. Okay. Ik ben een echte walsfan. Ja. Ik vind het heerlijk om die muziek te spelen, die samen. Ja. Ik weet dat ik in het LSO zat en dan was er een dirigent en speelden we Strauss. Oh ja, we hebben nog 5 minuten, zullen we even die Strauss-wals doornemen? Ja. En dan werd ik zo kwaad, want dat is prachtige muziek die je echt tot in de puntjes moet repeteren om dat goed samen te spelen. Hè? Als je dat gaat niet even vanzelf, dus dan moet je echt goed repeteren. Maar het moet klinken alsof het vanzelf gaat. Precies, ja. En dat vond ik een hele leuke sport om dat te doen. En daar hadden we ook meteen heel veel succes mee. Ja.
Nou ja, en nu is het Strauss Orkest. En je komt dan hier in Wenen, wat echt een muziekstad is. Ja, Wenen absoluut. Is, zeker voor de klassieke muziek, de hoofdstad. Ja, zeg maar de hoofdstad van de muziek, ja. Ja. En dan heb je jouw manier van die muziek te brengen. Enfin, je brengt niet alleen die klassieke nummers, maar ook moderne. Alles, noem maar op. Muziek die met een hart raakt. Precies. En je hebt hier natuurlijk de gevestigde traditionele instituten, de staatsoper, de muziek, Philharmonica, en noem maar op. Wat anders is, wat een verschil is. Hè? En hoe kijk je daar tegenaan? Oh, ik heb daar enorm respect voor hoe die mensen spelen. Dat is echt fantastisch. Het is het top of the world. Alleen, ik wil de deur openen voor een groot publiek. Ja. En ik wil graag voor iedereen spelen. Ja. En dus vandaar dat ik het programma ook geopend heb. Hè? Ja. Ik kijk niet alleen, dit is klassiek. Nee, dat is geen klassiek. Nee, alles wat mijn hart raakt, dat speel ik. En dan is die drempel niet zo hoog voor het publiek ook, in feite. ja, maar ook voor mij. Ja. Ik bedoel, ik speel echt de muziek die ik leuk vind om te spelen. Ja. Het is niet zo van, je speelt alleen muziek omdat... Nee. Het is gewoon, ik vind dat leuk om te spelen. Marjorie en ik maken die programma's aan de keukentafel en dat vinden we, dat is een mooi stuk. Ja, oké, dat komt op het programma, snap je? Zo doen we dat. Ja. Nou, en als iets uit je hart komt, dan gaat het ook meer vanzelf. Of in ieder geval, dan is het natuurlijk. Hè? Ja, zo is het. Maar dat impliceert ook dat we bijvoorbeeld soms maar één deel of een ouverture spelen en niet de rest van de opera. Ja, dan als je dat speelt, moet je de hele opera spelen. Ja, waarom? Ja. Waarom? Ja. Wie heeft dat gezegd? Het staat niet in de wet. Nee, en als ik dan sommige hele beroemde dirigenten hoor zeggen over de triomfmars van Verdi. Nou, toen had Verdi een slechte dag. Dan denk ik, je moet dat toch maar durven zeggen over Verdi. Of een dirigent heb ik een keer horen zeggen over de Stars and Stripes van Sousa. Ja, dat is ook muziek. Denk ik, dat is ook muziek. Dat is fantastische muziek. En dat is een beetje wat ik bedoel, snap je? Ja. Dat is dat te enge denken. Omdat elitair. het hele volk dat mooi vindt, zal het wel mindere muziek zijn. Nee, helemaal niet. Ja, ik snap het. En jullie spelen meestal in veel grotere plekken, veel meer publiek. Maar je hebt toch degelijk wel eens één keer in de muziekverein. Ja, dat klopt. Ja, jaren geleden hebben we daar gespeeld. Van wat was dat? Gewoon. Was dat een special of zo? Of nee, een gewoon in de tour. Oké. En toen hoorde ik daarna dat er een hele rel ontstaan is hier in Wenen van... Wie heeft dat goed gevonden, dat die Rieu in de muziekverein speelt? Was bijna een doodzonde. Ja. Maar goed, we hebben er gestaan. Hè. Ja. We hebben er niet eens foto's van, geloof ik. Oh. Geen foto, niks. Maar we hebben er echt gestaan. Ja. En Wenen was natuurlijk vooral in de tijd, dat zie je aan de gebouwen en zo... 150 jaar geleden. Ja. Was dat prachtig. Niet dat het nu niet mooi is, maar het is natuurlijk anders met de auto's en dit en dat. Zou je je kunnen voorstellen dat je toen in die tijd geleefd had? Ben je iemand die bijvoorbeeld zou zeggen, god, was ik maar eerder geboren geweest, dan had ik die tijd meegemaakt? Of ben je niet zo'n... Nou, ik zou je zeggen, ik vind het fantastisch dat ik in deze tijd leef. Ja. Met de iPhone en de ontwikkelingen en de medische vooruitgang. Ja. Maar ik vind de sfeer van die tijd, die probeer ik op de bühne toch wel mee te nemen. Ik kan het niet precies onder woorden brengen, maar dat is wat ik heel leuk vind om te doen. Maar ik vind het fantastisch dat we nu leven. Ja, want jij zonder gsm kan ik me ook niet voorstellen. Precies. Maar bijvoorbeeld die kleding van de orkestleden, daarom. dat refereer je toch nog aan die dat tijd. vind ik heerlijk, ja. En ook mijn rock, als je die ziet, die heb ik zelf zo'n beetje uit het Sound of Music gepikt en zo.
Dat De is, tijd van de ik hou romantiek. daarvan. Ja, dat is romantisch. Ja. Dat vind ik leuk. Ja. En ik merk dat het heel veel mensen, miljoenen mensen, mijn publiek, Ja. dat ook heel leuk vindt. Ja, tuurlijk. En als je zelf door Wenen loopt, je hebt soms een uurtje vrij of zo, dan is het dan ook nog anders dan dat je door Parijs of Barcelona of weet ik wel loopt, in de zin van... Nou, normaal loop ik nooit door de stad. Nee, Want ik concentreer me op het concert. Toevallig hadden we vandaag vrij, dus ik loop met jou door de stad. Maar dat is dan ook de enige keer. Dus door Barcelona heb ik ook nog nooit gelopen. Ja, ook één keer geloof ik. Houd ik ook een dag vrij. Ja, dat zijn hele leuke belevenissen. Ja. Maar het is niet zo dat je dit ziet als jouw tweede thuisstad of zo. Nee, helemaal niet. Nee, Maastricht is mijn thuisstad. En dan hadden we nog hier aan de rand van de stad nog zo'n kasteel, hadden we ook nog. Hè? Hou op. Schönbrunn. Schönbrunn, ja. Ja, dat is een prachtig, de naam zegt het al, hè? Ja. Schön, het is een prachtig kasteel. Maar dat heb jij toen ook gedacht, zoveel jaar geleden. Ja, toen was ik nog een beetje gek. En toen hadden we 2 prachtige concerten daar met ballet en paarden en de Gouden Koets. Ja. Echt gigantisch. En de debutanten, die waren er ook, die dansen daar in die Gouden Zaal. Ja. Dat was allemaal zo mooi en het kwam zo mooi samen met die Strauss-muziek, dat ik dacht, ik ga dat ding nabouwen. Kijk. Ja. Zonder enig besef van wat daarbij komt kijken. Ja, precies. Ja, en toen hebben we dat ook gedaan. En daar zijn we mee gaan toeren. En dat werd toen financieel mijn ondergang. En toen, Maar goed, dat verhaal ken je. Want dan moest er niet 1 van nagemaakt worden, maar 2, 3 stuks om te kunnen... Ja, de eerste die we gemaakt hadden, werd afgekeurd door de brandweer. Moesten we helemaal opnieuw beginnen. Ja. En toen werd die in Australië afgekeurd, omdat die zeiden, als er een storm komt, dan moet die heel gouden zorg, konden we weer opnieuw beginnen. Ja, dat was een ellende. Ja. Plus dat er ook zoveel artiesten moesten worden ingevlogen om dat kasteel, die bühne een beetje te vullen. Ja. De eerste keer in Toronto. We waren met 250 artiesten en er waren 500 man nodig om dat ding te bouwen. Ja. Maar dus zoveel vliegtickets en hotelkamers. Dus zodoende. En als je nu Schönbrunn nog ziet, heb je dan zoiets van, oh shit, pain in my ass? Of denk je, dat was toen zo. En, zo is het, dat is voorbij. We gaan weer verder. Ik heb daarvan geleerd. Ja. Ik heb Marjorie beloofd, en Pierre ook, dat we niet meer zo gekke dingen doen. Nee. Dat doen we ook niet. Nee. Ik ben ook helemaal anders gaan leven. Toen sportte ik nog niet. Nee. En dat doe ik nou echt iedere dag. Intensief. Ja. En dan verander je gewoon. Je wordt een rustiger mens. Ja, ben ik ook. Ja. Het is heel druk, maar toch, het gaat gewoon allemaal omdat ik ook dat ritme erin hou en heel gedisciplineerd leef. Dus ik leef heel saai, ik ben een hele saaie man.
Het lijkt erop dat de stad Wenen André Rieu extra inspireert om speciale decors te bedenken. Niet alleen Schloss Schönbrunn, maar ook een keer de fraaie Michaelerplatz. Ja, hier, deze plek in Wenen is nog iets extra speciaals voor jou, toch? Ja, absoluut ja. We hebben een special gedaan op Schönbrunn, voor Schönbrunn. Ja, ja. Prachtige special, Ja. echt. Maar toen dachten we, ja, die was zo mooi in Wenen. We willen nog een keer naar Wenen. Ja. En toen zijn we, dat was toen voor de ORF nog en het ZDF. Toen zijn we gaan kijken in Wenen. En de ORF die zei, dat moet je op de Heldenplatz doen. Dat is hier doorheen, daar lopen we dadelijk even doorheen. Ja. Dat is heel groot en heel ongezellig. En Ja. ik had geen goed gevoel. Ik zei, nee, ik vind het niks. Wat vindt het niks? Ja, ja. Ja, liepen we hier doorheen. Ja. En toen... Dit is het! Ja, tuurlijk. Maar, dan komt het. 1 straat, 2 straat, Ja. 3 straten, 4 straten, Ja. 5 straten komen hierop uit. Kunt u die even afsluiten? Kunt u die even een week afsluiten, zei ik dus tegen Wenen. Ja, die man is helemaal gek, natuurlijk. Plus hier die opgraving, zoals je ziet. Ja. Dus wat hebben we gedaan? We hebben het hele ding overbouwd. Zo. Daar heb ik ook beelden van, dat is Ja. echt. Ja. Dus Ja. het verkeer moest dan nog net er langs kunnen. De fiakkers, de bussen, Met 2 straten dan bijvoorbeeld. onvoorstelbaar. Ja. Ik heb daar ook grapjes over gemaakt tijdens het concert. Ja. Dat door de humor van de Weense autoriteit. Und wie ich sagte, meine Damen und Herren, Wien ist eine Weltstadt. Und eine Weltstadt hat auch Weltstadtverkehr. Also, das musste eine Woche lang umgeleitet werden. Straßenbahn, Busse, Autos, Taxis, Fiakkers, alles. Und da gab es glücklicherweise in Wien etwas, was es nirgendwo in die ganze Welt gibt, nur hier in Wien, nämlich die MAs. Die MAs 1 bis 70. Die Magistratenabteilungen hier in Wien, die für alles zuständig sind. Und ich muss Ihnen ehrlich sagen, meine Damen und Herren, dank dieser Flexibilität von diesen Leuten, ihr Humor und ihr Wiener Charme, Ja. Het hele publiek al En waar was de bühne dan? Of hoe? Daar. Ja. We hadden 2 dansbudes opzij. Dus, Ja. En wij Ja. stonden daar. Nou, het was mooi, man. Het is echt mooi. Ik denk de mooiste special die we ooit En het publiek? gemaakt hebben. Het publiek zat hier op die... ja. Maar dat kwam helemaal tot hier. Ja. En de auto's, ja, die waren er dan bij de avond natuurlijk niet. Nee. Dus het is echt een week afgesloten. Jongen. En hoe, een jaar of 5 geleden of wat? Of, Nee, ik weet niet meer wanneer dat was. Ik weet het niet. 2008 of zo. Oh, dat is al lang lang geleden. Ja. Ja. En dan met, typisch Weens. Hè? Ja, fantastisch. Heb je daar ook Was- toen het repertoire nog op Ja, afgestemd? zeker. Ja, we hebben toen echt Mozart, Strauss, heel veel walsen met de Tanzschule van Elmayer. Dat is een van de beroemdste tanzschulen hier. Hier zijn in Wenen per jaar 800 bals. En ik word ook iedere keer weer uitgenodigd. Het bakkerbal, de kledingzakenbal. Ja. En dat is niet niks hoor. Nee. Als je daarvoor uitgenodigd wordt, en Ja. de top is natuurlijk een operenbar. Daar willen ze me ook iedere keer hebben, maar Ja. Maar geen bal voor jou. geen bal voor mij. Nee. Nee, maar als ik dan hier sta, dan komt er weer allemaal Ja, boven. natuurlijk. Dat is wel, dat was prachtig uitgelicht. Schitterend. Ja. Maar het is ook een fenomenaal gebouw. Hè. Ja, en daarbinnen hebben we ook opnames gemaakt. Het is ook heel erg mooi, marmer en zo. Ja.
Ja, als ik nou heel eerlijk ben, zo'n gebouw, André, hebben we op het Vrijthof niet staan. Hè? Nee, op het Vrijthof hebben we dat niet, maar het Vrijthof heeft weer een hele andere charme. Ja. Namelijk, het is het mooiste plein van de wereld. Dat is gewoon zo. Door die kerken, die cafés, het heeft een intimiteit. Het is niet voor niets dat ze van over de hele wereld het Vrijthof vliegen om die concerten te mogen meemaken. Dat is heel speciaal. Dit is natuurlijk Wenen. De hele wereld vliegt naar Wenen, zoals gisteravond. Ik weet ook niet hoeveel nationaliteiten er waren. Heel veel verschillende. Overal. Ja. André Rieu, Wenen, hop, daar gaan we naartoe. En dan pakken ze een week Wenen of zo. Dus, ja. En je gaat gewoon door. Het zijn niet minder concerten. Dit jaar hebben jullie zelfs ontiegelijk veel concerten moeten geven in verband met het inhaal corona-effect. Ja, hebben jullie nu bijna alles? Deze twee in Wenen, die hebben we het vorig jaar, zouden dat de eerste concerten geweest zijn. Ja. En die moesten op de dag zelf, ging Oostenrijk weer dicht. Ja. Er waren al mensen in de zaal. Dat is niet leuk hoor. En dus die hebben we... Ook gisteravond was het inhaalconcert en eergisteren ook. Ja. En er staan er nog 40 of 50 geloof ik. Toch nog? Ja, de hele Duitse tour die nu komt, is nog inhaal. Ja. Maar dan gaat het weer. Ja. Maar goed, met de firma heb je toch de hele coronatoestand overleefd, hè? Ja, ik moet je wel zeggen dat ik tranen in mijn ogen had toen Rutte zei, echt heel gauw, toen de pandemie uitbrak. We gaan jullie helpen. We gaan de officiële bedrijven, en dat ben ik. Ja. Ik ben al jaren een officieel bedrijf, dus ik kon aantonen, dit zijn de salarissen die ik altijd betaal. En daar hebben ze 80% van betaald. Daar was ik wel heel blij mee, want dat kan ik niet helemaal zelf betalen. Nee. En goed, die 20 heb ik zelf betaald, maar dat moet ik je zeggen, dat heb ik met heel veel liefde gedaan. Samen met Marjorie, want zo'n orkest, daar bouw je 30 jaar aan. Ja. En zo'n bedrijf, dan ga je niet even zeggen, ga maar allemaal naar huis. Nee. Ja. En zij zijn er ook dankbaar om. Ja, zeker. En het voordeel is dat toen we weer mochten, dat we ook iedereen hadden. Want je hoort nu over een personeelgebrek. Maar dat komt waarschijnlijk ook omdat die weggestuurd zijn. Denk ik tenminste. Ik weet het niet. Ja. En zoals ik je ken, jij gaat gewoon door zolang als het kan, omdat dat jouw leven is. Zo is het. Ik kan niks anders. En ik vind het leuk om te doen. Ik ga gewoon door. Het volgend jaar staan er 91 concerten vast. En daar verheugen we ons allemaal op. En daarna gaan we weer door. En zo verder. Ja.